Eigenlijk, maar we in 4,5 weken komen we nog visje. En na 4,5 weken is het gewoon per 1 oktober is het gebeurd. Omdat we geen MB-vergunning meer hebben. Zo leidt de situatie erbij voor de vlootgarnalenviskers in Lauwzeg. Ze moesten voldaan aan de normen van stikstofuitstoot om een vergunning te krijgen. Maar ook met de maatregels die het genomen binnen, is er nog heel tijd geen wijzigheid of er nog een vergunning verleend wordt. Onze ministers die moeten nou beslissen of we hem krijgen of niet krijgen. En ik heb hier een demper erin zitten. En voor 100.000 euro hebben ze hierin stapt. Ja. Maar ik ben gelijk, ook al heb ik 100.000 erin stapt. De buurman hiernaast staat hem net. We maken niks uit, we zijn altijd wel gelijk. 1 oktober is ook voor hem gebeurd, maar ook voor mij. Ik had geen keus. Ik werd gedwongen om op te houden, daar komt het gewoon op deel. Dus ja, ik bedoel, ik kan wel zeggen van ja, ik wil net ophouden en ik wil eigenlijk net ophouden, maar ik ga geen vergunning meer. Ik zal wel een vergunning hebben, maar dan wil ik eerder de haven waaruit mij, zeg maar zeggen. Dat betekent dat er een soort werkgelegenheid in de haven van Lauwzeg verlengen zal. En dat de garnalenkatters die het meestentijds familiebedrijven binnen, niet meer werk wezen zullen. Ik doe het ook al zo'n 50 jaar, ja zeker. Dat is mijn lust in mijn leven en het is een levensstijl, zeg maar zeggen ze dan. En ik ga snijden jongen van huis af en dan kom ik toch eens die jongen weer thuis en voor de rest van de week dan ben ik hier op het schip. En dan vis ik dijs en dan naast het een knipperke van uur of 6. En dan beginnen we weer en dat gaat de hele dag, de hele week erop tot dan Thomas die mee staat. En Thomas is dan los weer bij de visafslag en dan hebben we weekend en dan hebben we vreedsmeester van het schip. En dan worden we netten en de motors en weet ik wat al. Ja, dus ja, dat is het vissersleven. De viskers kunnen echt net uitwijken naar de Noordzee, dat ze in grondgebieden wel visje maaien. Want er binnen orenskippen en extra personeel voor nodig. Mensen die op de Noordzee visje, die kennen ook nog van Muiden tot Scheveningen visje. Daartussen. Maar daar is ook geen natuur het gebied. Dat ken ik net. Maar daar vliegt Schiphol overheen, ja, en daar is Datastiel. Dus die zullen ze echt net, wat lees ik in, om daar natuurlijk het gebied mee. Dat doen ze net. Dus wij zijn overleverd puur, ja, het waard. Wij kennen het overigens als waard, visje. Dus zit voor de viskers niet oors op als haar een lot uit te wachten en terug te visken zolang het nog kan. Maar dat jouw geen noffelijk gevoel. Een rotgevoel. Zo simpel uit gewoon. Sliepeloze nachten, grote stress. En maar ja, dat had dan niet een boodschap gewoon. Dus, als ze dan maar verder premie komen, dan zoeken ze van nou ja, Allah, maar het is gewoon een koude sanering. We krijgen net een stoer.